Het is mij een eer u allen hier op het Stadhuis van Leeuwarden te mogen ontvangen. Vandaag krijgen 6 mensen postuum een Yad Vashem onderscheiding, omdat ze hielpen bij het redden van Joodse medeburgers die voor hun leven moesten vrezen. Een mooier eerbetoon aan Iet dan een Yad Vashem-uitreiking, georganiseerd door een van de door haarzelf geredde kinderen, kan ik mij niet indenken. Er zijn vanuit Nederland 104.000 Joden vermoord. Dat is natuurlijk ongelooflijk veel. Dat is een heel zwaar dieptepunt. Er zijn 600 kinderen vanaf deze locatie gered. In Israël zegt men, hij die een leven redt, redt een wereld. Wat we ons ook moeten realiseren, is dat heel veel van die kinderen die tijdens de Shoah zijn gered, natuurlijk na 1945 er alleen voor stonden, verweest waren. Dat is moeizaam voor hen geweest om het leven weer op te pakken. Tot op de dag van vandaag worstelen kinderen van toen daarmee. Dit is een foto gemaakt in een fotostudio van mij. En denk een jaar of 6. De volgende foto is een foto van mijn familie, waarop mijn grootvader en mijn grootmoeder staan. Mijn vader en mijn moeder. En in het middelpunt uiteraard ik. Want ik zit toch wel dicht bij mijn grootvader. Met mijn grootvader had ik een hele goede band. Jack Koppels en zijn familie zag in de jaren 30 de Joodse gemeenschap in Amsterdam rap groeien. De stad liep het dan nog een veilige haven. Maar als de oorlog uitbreekt, docht al gauw blikken wat Hitler met het Joodse volk voor had. Als in juli 1942 kamp Westerbork klaar is als doorgangslager, begin ik in Amsterdam de deportages. Eerst werden Joden oproepen haar vrijwillig te melden, maar als ze dat net doggen, griep de bezetter keihard in. En dat dan met behulp van de Amsterdamse politie straten waar veel Joden wonen worden afgezet en mensen huis aan huis worden opgehaald. Dat was onder het oog van de Amsterdamse bevolking. Jack zucht als jonkje van Alvier de Duitse oervolwijn de Joodse buurt in rieden. Oeral werden hoezen leeghellen en Joden oppakt. Hij viel hem dus net langer veilig. En ik dacht, om geen gevaar te lopen, moet ik in beweging blijven. Continu in beweging blijven. En ik had het geluk dat mijn ouders mijn autopad, dat zijn dingen die tegenwoordig ook weer gebruikt worden, waar je met je voeten dus snelheid maakt.
dat ik die had meegenomen. En ik kon dus daar mee, want lopend was het te ver, maar ik kon daarmee vrij snel door de stad komen. En ik ben dus continu in die stad geweest, vanaf 7 uur 's morgens tot 8 uur 's avonds dat ik binnen moest zijn. Dag in, dag uit. Dag in, dag uit, ja. U was op de vlucht. Continu. U durfde niet thuis te blijven. Nee. En waarom niet? Omdat ik bang was voor een overval, voor een inval van Duitsers. En dan had ik wel geen ster op, maar dan had ik het wel moeilijk gehad, denk ik. U had geen ster op. Nee, die ster heb ik nooit gedragen. Nooit. Dat weigert u. Weigerde ik. Ja, weigerde ik tegenover mijn moeder, die als mij met naald en draad klaar stond om er weer een nieuwe op te zetten. Want we kregen wel voldoende sterren, hoor. En die heb ik nooit gedaan. Ja, ze waren er wel op, genaaid. Maar als ik buiten was, haalde ik het eraf. Ik liep buiten niet met een ster. Maar ik heb bij mezelf, ja, ik ben niet helemaal gek. Ik ga mezelf niet vogelvrij verklaren. Ze moesten altijd op hun knieën, meteen, want die Duitser die moest daar hoog bovenuit torenen met zijn Mauser, met zijn geweer. En als er iemand opstond, dan die kreeg dan een lel met de kolf, hoor. Zo was het wel. Dus dat deden ze. Ze zaten heel gedwee. En zaten ze dus inderdaad te wachten tot er vervoer kwam om ze weg te brengen naar de Hollandse Schouwburg dan. De Hollandse Schouwburg, een theater in de Joodse buurt, wordt het sammelplak van de oppakte Joden. Voordat ze op transport zet worden naar Westerbork. De schouwburg, zoals een schouwburg hoort te zijn, was natuurlijk een afgesloten doos. Zonder contact of zonder verstoring van buiten. En daarom was die Hollandse schouwburg ook zo geschikt voor de nazi's. En dan moesten ze hier in de zaal, op de stoelen die hier stonden, wachten. Ze wisten niet precies waarop. Mensen waren vaak erg wanhopig, in paniek, grote angst. Kinderen werden van hun gezinnen gescheiden en aan de overkant overgebracht. Het was niet zo dat dat allemaal werd uitgelegd en toegelicht. Dat gebeurde snel, direct na een registratie. En die zag je misschien nog maar 1 keer per dag. Voor de kleine kinderen mochten de moeders naar de overkant om te gaan voeden. Maar de oudere kinderen die zagen hun ouders niet meer totdat de deportatie werd samengesteld. De 22-jarige student Piet Meerburg zucht hoe er op Joden jagen wordt. Als een Joodse vriend van hem oproepen wordt voor een Joods werkkamp, besluit Meerburg in actie te komen. De Jeremij Seys orenstudenten richt hij de Amsterdamse studentengroep op. Een verzetsgroep die haar benammen richt op het redden van Joodse baan. Eerst is het nog dreig om onderzoekadressen van de band te vinden. Maar eind joontje 42 krijgt Meerburg bied in Friesland, bij zijn nicht Mia Koeling, ervarme hulppredikante in Snits. Zij vreeg het kapelaan Gerard Jansen en de doopsgezinde predikant Willem Mesdag mij haar een netwerk op te zetten. En zo ontstonden er 3 ongeveer routes naar Friesland. Eerst ging de band alleen nog naar Snits, maar al gauw ontstonden er netwerken in Ljout en op Jouwer. En zo krijg in krap een iertiert meer dan 200 Joodse band een onderzoekadres in Friesland. De verzetsgroep van Meerburg bestaat van het grootste pad uit Frolie. Alle keer krijgt boven de 20. Een van hen is Iet van Dijk. Zij zal uitgroeien tot een van de grootste smokkelders van Joodse band in de oorlog. Haar neef Jan van Dijk weet nog net zo lang wat zijn tante Iet in de oorlog betjutten had. Pas een paar jaar verlien kwam dat onder het licht, doet hij in haar nijlittenskip doekte. Zeker de helft, zo niet 3/4 van alle Friese onderduikkinderen zijn door Iet persoonlijk
Of met de trein, maar vooral ook met de boot. De boot naar Lemmer, naar Friesland gebracht. De schatting is toch wel ruim 100, waarschijnlijk wel 150. Dat moet bijna continu bedrijf voor haar zijn geweest. Iet was een van die meisjes die hier woonde. En toen ze dus gevraagd werden of ze wouden meehelpen om Joodse kinderen te redden, toen zeiden ze, ja, wij lijden hier iedere avond onder de afgrijselijke toestanden wanneer er Joodse mensen met herdershonden hier na een razzia worden afgegeven door de Gestapo. En we waren dolblij toen we die kans kregen om eens iets te gaan doen tegen die Duitsers. Dus en ze konden dat ook hier heel mooi doen. En ook de jongens voelden zich hier veilig. Want die Gestapo die hier zat, die zouden nooit gedacht hebben dat een verzetsgroep hier aan de overkant van de straat zou durven gaan zitten. Dus ze voelden zich daardoor eigenlijk ook hartstikke veilig. Ze zullen hier ook zeker tijdelijk Joodse kinderen hebben gewoond, voordat ze dan naar Friesland werden gebracht. Dus dit was echt de uitvalsbasis van de Amsterdamse studentengroep. Het waren keurige, nette meisjes. Maar dat heeft ze er niet van weerhouden om hun leven op het spel te zetten. Ze had een plichtsbesef dat je die Duitsers niet hun gang kon laten gaan met hun moord. En ze was trouwens ook gek op die kinderen. Dat heb ik ook wel begrepen. Ze was heel erg geroerd door die baby's en die peuters. Ze had ook de roeping om kinderarts te worden. Dus dat sluit ook allemaal wel heel erg bij elkaar aan. En ook wel had ze iets fanatieks. Van, nou gaan we er ook voor. Onder de egen van de Duitsers werd in de oorlog haast 600 bijen uit de crash smokkelen. Die wacht ze daar op deportage. Skiën van haar ouders die toen de orenkant van de stritten in de Hollandse Schouwburg vastzitten. Als een baan uit de crash smokkelen is, begint een spannende reis naar Friesland. Iet van Dijk neemt mij de baan meester Jan Nieveen, de veerboot tussen Amsterdam en de Lemmer. Die boot werd natuurlijk niet meer gestopt voordat hij aankwam in Lemmer. Dus daar liep je niet zoveel risico dat er controles waren. En die kapitein, dat was vaak dezelfde kapitein, die was kennelijk te vertrouwen. Want er zaten natuurlijk ook wel eens Duitse soldaten op die boot. Maar dat is eigenlijk altijd goed gegaan. Dus op die boot is nooit verraad geweest. En die kapitein moet natuurlijk precies geweten hebben wat er aan de hand was. Want er kwam aldoor weer dat blonde meisje met een nieuwe baby, een paar keer per week, inschepen op die boot. Dus dat moet heel erg zichtbaar zijn geweest. Maar daar is nooit iets fout gegaan. En als er dan werd aangesproken, dan kon ze zich daar ook goed uitkletsen. Ze was ook niet op de mondje gevallen, dus dan kon ze ook wel toneel spelen. Onnozele, domme blondje, dat was eigenlijk haar act. In die tijd krijgen Salomon en Rachel Schachner haar een eerste baan. De liet Alfred. Maar lang zullen ze net meer bij elkaar blijven. Als Salomon in handen van de Duitsers valt, besluit mem Rachel een onderdoekplak van Freddy te regelen. Hij komt te lonen in Den Helder. Iet van Dijk, die heeft mij daar naartoe gebracht. En daar was ook een meisje van 7 jaar. Daar ben ik gebleven tot 19 augustus. Want toen gebeurde er iets ergs. Een buurvrouw is naar de politie gegaan en heeft gezegd, naast ons worden Joodse kindjes mishandeld. Nou, de politie moet dan wel komen kijken en die vond dat we helemaal niet mishandeld werden. Maar we waren wel Joods. Dus we zijn meegenomen en de volgende dag zijn we begeleid door een paar agenten naar de crash in Amsterdam gebracht. Tegenover de Hollandse Schouwburg. Het liep het nog een kwestie van tijd voordat Freddy deporteren werd zil. Maar Iet wist hem op een nij te redden. Ik ben uit de crash gesmokkeld. Ik vermoed,
wat ik zo ver begrepen heb, waarschijnlijk in een boodschappentas of in een bakfiets. Via Utrecht, dat weet ik wel, toen per ongeluk in Friesland terechtgekomen. Per ongeluk? Ja, want het was zo dat als het verzet een code kreeg, er staat een pakje theesurrogaat klaar, dan was het een blond Joods kindje. Was het een pakje koffiesurrogaat, was het een donker Joods kindje. In het noorden leven meer blonde mensen dan in het zuiden, dus de pakjes theesurrogaat gingen naar het noorden en de pakjes koffiesurrogaat naar het zuiden. Nou, ik ben helemaal geen pakje theesurrogaat, dus ik had eigenlijk naar het zuiden gemoeten. In Snits ging de band meest eerst naar de doopsgezinde kerken en pastorie van de familie Mestdag. Van daaruit werden ze verspreid over onderzoekadressen in de stad en omliggende dorpen. Freddy bleef dichtbij. Hij krijgt bij Matten en Helene van Vliet zijn oude kerken een nij thuis. Dit is het handschrift van mijn vader. Dit heeft mijn vader geschreven. 'S'avonds 6 uur werd ons meegedeeld dat wij een kindje kregen. 7:30 zou het worden gebracht. De spanning was voor ons groot. Wat zal het wezen, een jongetje of een meisje? Toen precies om 7:30 kwamen de dames met een pakje op de arm. Toen de deken waarin het kleine mensje zich bevond teruggeslagen werd, schrokken wij beiden eerst even en waren ook wat teleurgesteld. Ten eerste tekende hij buitengewoon als een Joodje. En ten tweede was het een jongetje. We hadden om een meisje verzocht. Maar toen we hem nog eens bezagen en mijn vrouw hem op de arm nam, toen begon hij zo lief te lachen dat de kleine man zelf het ijs brak en we tegelijk zeiden, hij blijft bij ons. We hadden een wiegje voor hem klaargezet. Ze vonden hem allemaal zo lief. Jack werd in Amsterdam uit handen van de Duitsers te blijven. Maar als het te gevaarlijk wordt, doekt er onder bij een architect in Blaricum. Al gauw waren er meer dan 10 Joodse onderdoekers in de villa. Maar dan gaat het mis. Eerst het laarzen tegen de voordeur, bellen en het geschreeuw van aufmachen. Dat was het bekende recept. Hè? Dat was, oh, ze zijn er. Maar ik zat boven en al die van ons daar zaten beneden. En ik keek uit het raam. Op het moment dat die deur werd geforceerd, als het ware. Hij heeft het gehouden hoor, het was een goede kwaliteit deur. Maar ik zag opeens buiten, zag ik allemaal mensen met wapens lopen. En pakken aan Duitsers, maar ook in burger. Dus dacht ik burger. Er waren dus Nederlanders in ieder geval. Het was een makkelijke prooi. Die zijn allemaal meegenomen. Er waren 2 mensen niet bij, dat heb ik naderhand gehoord. En dat waren oude mensen. En die zaten op dat moment op de kamer boven. En die hebben gif ingenomen. En die zijn op dat moment onmiddellijk overleden. Ja. En ik ben dus onmiddellijk in een schuilplaats gekropen, die daar op mijn kamer was. Nou, die had ik gelukkig een keer uitgeprobeerd. Zo slim was ik nog wel. Dus onmiddellijk kon ik daar terecht. En daar ben ik weggekropen. Jack ontkomt in de nacht. Al gauw krijgt er een nij onderzoekadres in Beverwijk. Onder de noos van een garnison Duitsers die ter aan de kust aan de Atlantic Wal bouwt. Na een skoftje wordt er ophellen en hoe de islamar naar Friesland bracht. In Balk krijgt er onderdak bij Jan en Aalsje van der Velde. Van der Velde had een onnemersbedrijf en zit diep in het verzet. Jack viel hem thuis in Balk. Hij kan hem redelijk vrij bewegen en gaat zelfs naar de middelbare squallen in Harig. Dags vret de oorlog hem ze stadig gewoon op. Aan de ene kant voelde ik me dus veilig, omdat ik de omgeving veilig vond. En aan de andere kant voelde ik me natuurlijk niet veilig, omdat ik dacht, ja, iedere dag kan je laatste zijn.
En dat heb ik ook maar dagelijks gerealiseerd. Ja, ook aan het eind van de dag dacht ik, nou moet ik de nacht in. Hopelijk kom ik er morgen weer levend uit. Maar verzetjes ben rek. Op de zolder bij de onderdoekfamilie luistert Jack, de Jeremy meesken uit het verzet, naar de BBC-radio. Om codeerde berichten op te pikken over wapendroppings in Gasterland. Schuren, grote schuren van eigenlijk fabriekshallen, leggen dat wel, van het aannemingsbedrijf, waren enorme opslagplaatsen voor wapens. En die lagen er ook in grote hoeveelheden. Die werden gedropt. Alleen het feit dat je zoveel wapens in huis had en wezen. Dus het was inderdaad een vulkaan. Dat is mijn onderduikadres en hier ben ik opgegroeid. Hier ben ik eigenlijk gered. Heel simpel. Ja. Er waren goede Duitsers, hè. De ene soldaat die dus bij mijn moeder kwam, mevrouw van Vliet, die zelf een Duitser was. Dan kon hij Duits met haar praten. Hij had heimwee, een jongen van 19 jaar. En hij heeft de familie van Vliet ook een paar keer gewaarschuwd. Dan zei hij, denk erom, zorg dat Freddy weg is, want we gaan hier op de Singel de huizen doorzoeken. En hij kwam zo vaak bij ons. Hij wist wel dat ik niet zomaar een jongetje was, dat ik een Joods jongetje was. Op 15 april 1945 is het Grut Feest. Friesland is bevrijd. Freddy had een gelukkige jeugd in het gezin van Marten en Helene van Vliet. Lang werd er verneerd. Toen was ik buiten aan het spelen en toen zei een vriendje, jij bent een rotjood. En dat moet hij natuurlijk van zijn ouders gehoord hebben. Toen ben ik naar moeder van Vliet gegaan en heb gezegd, wat is een Jood? Ik zei, ik snap niet wat dat betekent. En toen pas heeft ze mij uitgelegd wat er met mijn echte ouders gebeurd waren. Dat zij dus vergast en vermoord waren en dat zij mijn adoptieouders waren. Ik was 11 jaar, ik heb daarna geluisterd, maar eigenlijk drong het besef niet goed tot me door en ik ben gewoon weer gaan spelen. De nieuwe wierhiet brengt Fred uit zijn liekwicht. Hij stopt het zo vier mogelijk voort. Pas na zijn 50ste is hij dronta om alles onder eigen te zien. En roepte de help in van een Joods maatschappelijk werkster. Toen een van de eerste keren dat ze het gesprek zei, als Jood zijn een jas was, wat zou je doen? Ik zei, ik zou hem uittrekken en weggooien, want dat zit niet lekker. Nou zeg, daar is jouw probleem. Ondanks dat je 50 jaar bent, heb jij om je heen een muur gebouwd. Ondanks je 50 jaar ben jij nog steeds een ondergedoken kind. En het is haar gelukt om steentje voor steentje die muur af te breken. Als je kijkt naar het humanitaire verzet, waar dus Joden door gered zijn, dan bestaat dat voor een merendeel uit vrouwen. Dat is toch wel een verrassend feit eigenlijk, wat helemaal weggepoetst is. Ja, en dat komt omdat het werk wat zij deden helemaal niet paste bij het beeld van verzet. Ja, met baby's, ook nog met een flesje in de trein zitten of in de tram. En die kinderen helpen onder te duiken. Dat is gewoon nooit geregistreerd als dat verzetswerk was. Pas nu denk ik dat het wel een beetje begint door te dringen. Dat niet alleen moedig was, dat die meisjes dat deden, maar dat dat ook enorm belangrijk is geweest. Iets studeerde na de oorlog al als dokter. Over wat ze dien hier in de oorlog sprut ze ont haar deel in 1973 met geen woord meer. Ze is weer gedood en
Ik denk wat die mensen gedurende 1 à 2 jaar hebben, in ieder geval hebben beleefd, is continue spanning. Continue op je hoede moeten zijn. Geen moment je veilig kunnen voelen. En heel belangrijk, ze hebben natuurlijk ook heel veel dingen zien misgaan. En dat ze maar eigenlijk een druppel op een gloeiende plaat konden redden. En met name hebben ze meegemaakt dat redden van Joodse kinderen fout ging. Dat het niet lukte. En dat die kinderen dus weer met de trein naar Westerbork gingen. Dus ik denk dat in hun herinneringen aan de oorlog de nare dingen toch zijn gaan overheersen. Mijn grootvader en grootmoeder zijn vermoord in Sobibor. Mijn nichtje is vermoord in Auschwitz. En de rest van de familie, zoals hij hier staat, heeft de oorlog overleefd. Eigenlijk was de grootste klap voor mij dat mijn grootvader er niet meer was. Want dat was eigenlijk mijn beste vriend. Ja. Ik had die radio de hele dag ter beschikking. Ik kwam toen in aanraking met Amerikaanse jazzmuziek. En ik wist niet wat ik hoorde op dat moment. Ik dacht, nou, jeetje, wat is dit? Ja, dit is het dus, dacht ik. Je had dus AFN, American Forces Network, en je had BFN, British Forces Network. En die draaiden allebei jazz. Kijk, jazzmuziek in die tijd was popmuziek. Van nu bijvoorbeeld, hè, dat was mijn popmuziek. Daarom ben ik ook zelf jazzmuzikant geworden. Hè. Eigenlijk daardoor. Ja. Ik ben natuurlijk 5 jaar, ja, heb ik dus mijn emoties moeten wegdrukken. En dat is me ook gelukt. Ja. Ik moest altijd gewoon heel normaal overkomen. En mocht geen emoties hebben, die heb ik ook niet gehad. In de oorlog ook niet. Ik heb wel angst gehad. Grote angst wel. Het heeft ook een negatieve kant, want ik ben daardoor toch een heel stuk van mijn gevoel kwijtgeraakt. En wat ook emotie is natuurlijk. En dat is voor een deel weggebleven ook. Nooit meer teruggekomen. We gingen hier Verenga, werd een Joodse farm gezien. We gingen aan deze kant Klooster, de beschuitbakker, werd een Joodse band gezien. We gingen hier op nummer 28, werd de slager en de schilder zitten, werd Joodse band gezien. En aan het einde van de street, daar heb ik nog gezien met Joodse band. Dus op 100 meter, wie nou hier middenstand die de Joodse band opnam in de oorlog. Meer verhalen en interviews? Luister je dan naar Smokkelband, de podcast.